Ja, en wij gaan verder met onze studiogast Henk van der Kooi. Die maakt het hem druk over, voornamelijk echt bouwplan in het spoorpark in Veenwouden. Maar dat is net alles, begreep ik. Hè? Want het verhaal is wat groter. Kun je dat correct even uitlezen? Ik kan het correct wel een beetje uitlezen. Het gaat eigenlijk om de omgevingsvisie die het Dantemadiel skreun had. En waarin het vrij room omschreven wordt wat voor mogelijkheden er binnen in de verschillende dorpen van Dantemadiel. Dus het gaat net alleen nog om Veenwouden, maar het gaat om alle dorpen in Dantemadiel. De omgevingsvisie die moet goedkeurd worden door de gemeenterijen. En als de gemeenterijen dat goedkeurt zoals het nou is, dan is het zuiver een vrijbrief voor burgemeester en wethouders en projectontwikkelaars en orenmeesten die het invloed hebben om van alles te doen in het dorpen waar de omwoners net op zitten te wachten. En gaat het dan alleen nog om bouw of ben het dan ook andere dingen? Dat gaat vast ook om andere dingen, want die omgevingsvisie dat is een pakket. Nou, ik weet net van hoeveel bladzijden. Als je dat al je trollen dan weet je aan het eind net meer wat er in het begin staat. Maar er staat wel per dorp omschreven. En er staan ook wat plaatjes bij van wat voor opties er al binnen. Maar die opties binnen dusdanig groot dat je blijft net meer weten wat ze wel of net plan herkennen. Nee, dus het is eigenlijk een vrijbrief van jongens, wie kan het wat we willen. BMW, Dantemadiel, dat binnen 4 mensen. Maar die beslissen kennen over de roegwij 20.000 inwoners. Dat is de grote vraag. Ja, dat is de vraag. En ik denk dat ik hem, je bent er nog helemaal indoekt, maar ik denk dat er een prutte mensen binnen die zich daar net echt mee bezig houden. Nee, tuurlijk net. Want op 20 december stier er in de Huis- en Huiskrant. Nou, waar leest hij? Dat is de eerste vraag. En dan ga je de gemeenteberichten van Dantemadiel en wat is Friesland. Dat is de vraag, waar leest hij? Maar daar staat dus in dat je van 30 januari reageren kan op de zienswijze op die omgevingsvisie. En dat is heel belangrijk om te doen van mensen die betrokken zijn bij hun dorpen. Om toch te reageren, zodat BMW en de gemeente weet wat er leeft in het dorp. En wat wel en net de bedoeling is. Bijvoorbeeld in Veenwouden willen ze dus bouwen in het spoorpark. Terwijl er prima alternatieven binnen, ook bij het station. Bijvoorbeeld de Chinees die blijkbaar net goed draait volgens de geleerden. Maar ook het complex van Teling, het vroegere Viando. Daar kan een wereld gebouwd worden. Nou, leidt ik vlak bij het station. Ja, dus er zijn andere mogelijkheden, maar ja. Er is al een plan voor bouw in het spoorpark. Er is een gigantisch plan, dat had ik op RTV en NOF staan. Toen hebben ze me geïnterviewd en een mooi filmpje. Je kan het nog steeds vinden op een site. Heb ik een prutte reacties op hoen. Alle mensen die schrokken van wat krijgen we nou. Het park leidt er nog maar 2 jaar en nou hebben ze al dit soort plannen. Wanneer ben die plannen ontstaan? Dus ik ben echt benieuwd wanneer die plannen ontstaan binnen. Dus ik ga een WOO-verzoek dienen. Nou ja, dat komt echt natuurlijk opvallen. Maar goed, dat is nou, dat heb ik 20 december of 18 december ergens inzien. Dat is in principe, maar ze binnen 4 weken daarop reageren op zo'n WO-verzoek. En dan krijg je alle communicatie die er west had over deze plan, krijg je dan binnen. Dus echt mailtjes en wat er in de telefoon staat van de BMW en dat soort man. Maar goed, ik kreeg op een moment een bericht van, wie redt het net binnen die 4 weken, het wordt 2 weken uitgesteld. Maar ja, dan ga je gewoon geen tijd meer om de alle spul te lezen. Dus je moet er gewoon bovenop zetten, 30 januari, kom alsjeblieft naar de gemeente hier, als je hem echt informeerd worden willen en bezweren had je een bepaalde plan die in de omgevingsvisie staan. Ja, want die 30 januari, dat is een belangrijke datum. Dat is de datum waarop de gemeente beslissing gaat over die omgevingsvisie. Dus daar mag je goed scherp op blijven. Ja, en wat kan mensen dan krijgt doen als ze dat net willen? Ze moeten een zienswijze op de omgevingsvisie inzien. En dat kan op info@dantemadiel.frl. Ja, dan lijkt het meer dat ik een prutte mensen kan denken, nou ja, dat vind ik al maar ingewikkeld. Ja. Eventueel kan ze echt bellen met de gemeente. En dan gewoon zeggen van ik wil graag reageren op de omgevingsvisie. Dus dat is echt mogelijk. Maar ja, dan moet ze dus bellen met de gemeente Dantemadiel. En even wachten tot ze met de juiste persoon troffen worden. Maar dan moet ze wel zeggen, ik wil graag een bevestiging ervan hebben. Ja.
Dus, Even waarom naar dat spoorpark, want nou ja, die plan die kwam eigenlijk een beetje uit de lucht vallen, begreep ik wel. ja, er is een intentieverklaring tekenen op 17 oktober. Tussen de projectontwikkelaar en de gemeente om een grondruil te doen. De projectontwikkelaar die had plan om de Chinees te keerpen. Dat is nu nog eigendom van de Orenpartij. En die wil daar graag appartementen bouwen op het plak van de Chinees. Edoch, de gemeente dacht van, wie willen wat oors met de Chinees. Dus ambtenaren had toen een plan maken. Zetten wie door die grondruil en zetten gewoon 2 appartementencomplexen in het green, wat 2 hier nog maar correct opleveren is. Het is werkelijk niet te geloven. Nee, je dacht heel veel haast van de stoel, denk ik, toen je dat... Ja, want ik zie het ook in kansen voor kernen. Wie ben serieus ermee bezig geweest. Er had een gerenommeerd architectenbureau Karres en Brands had er mee bezig geweest met het ontwerp. De provincie meer erbij belutsen. De gemeente weer belutsen. Maar ook betrokken inwoners die betrokken zijn in die projectgroep kansen en kernen. We hadden wereldvergaderingen gewoon. De provincie had er ook een mooi bak geld inzet. Dus gelukkig de provincie kan er echt nog wat van vinden. Dus we binnen benieuwd wat de resultaten binnen. Ja, want wat is de stand van zaken op dit moment? Heb je er enig idee bij? Nou, de stand van zaken op dit moment is dat het een intentieverklaring is in die grondruil. Dus ze hadden wel een handtekening onderzet, maar het is nog steeds een intentieverklaring. Wat nou green is, dat is nog steeds green in het bestemmingsplan. Dus dan moet er een bestemmingsplanwijziging plaatsvinden. Dat is voor het echt nog net klaar. Dan moet ik al je meest gaan om dat goed te keuren. Dus we roepen ik iedereen op om dat alsjeblieft net goed te keuren. Dat snap je wel. Maar tot onze grote verbijstering, wat gebeurt er van de week? Er staat een mooi vrachtauto bij u in het Groene Park. En wat dat het vrachtauto, die is aan het sonderen. Ik vrees me echt af van hoe kan dit in vredesnaam zonder dat er überhaupt nog een plan is, wat een bestemmingsplanwijziging is, dat ze dan al kunnen beginnen te sonderen en wat de initiatiefnemer is van dat sonderen en wat dat betellen had. Dat dit al je samen kent, de broekzak midden van al. Ja. Dan zoen je haast zeggen, ja, dat gaat al. Dat is in ieder geval in de onderzoek. Ja, blijkbaar al. Dat ken al je samen. Ja. Nou, Johan, ik een handtekeningenactie opzet. Ja. Wat hoop je daarmee te bereiken? Nou, dat de gemeente hier echt ervan uitzogen is dat er toch best wel een prutte tjinstanders binnen van deze plan. De B&W kan wel schermen van, ja, er moet wenningbouw komen en dit en dat. Maar ja, dat bij wennings van oer de €350.000 die verkocht worden moeten. De hier is echt €1.000 plus. En plus, dat zijn nog maandelijks kosten van €150. Die moet echt ophoesten. Dus dat is net voor de gemiddelde inwoner van Vierwouden samen bereikbaar. Wie heeft volle meer verlet van goedkepere wennings voor jongere mensen. Ja, dat zou volle beter wezen, eigenlijk voor het dorp. Ek voor het dorp en dan ek net zulke hichters van Fjouwerheeg. Dus van, ja, dan kan je wel zeggen in Burgum en Huddegriep, daar staat het ook al je prachtig. Ja, iedereen, wie hoort net in Burgum en Huddegriep te wijnen. En Vierwouden hoort ook net hetzelfde te worden als Burgum en Huddegriep. Dat Karres en Brands het mooi omschreeuwt, het moet een mooie dwarfse uitstraling worden.